Zo. Wat weer een heftige week in de Friske showbiz. Ja. En dan beginnen we natuurlijk maar de hoenekop. Want wat zou het leuk zijn, omdat we toch elke week hoe de hoenekop hebben. Zullen we dan misschien een bumper van de hoenekop? Die hebben we toevallig. Hoenekop, hoenekop, lijst van de hoenekop. Hoenekop, hoenekop, lijst van de hoenekop. Hoenekop, hoenekop, lijst van de hoenekop. Zat de Jaren hem zelf in? Ja, ik zet hem zelf in zong. Emiel. Ja, ik heb hier serieus een hele miljoen spendeerd. Ja. Bedankt. Ja. Ik vind het wel een hele goede tune. Ja. Vooral de vorm jou. Nou nog even Emiel injongen letten. Dan is het helemaal. Nou, ik vond dit mooi. Ja. Want, Is het nice van de hoenekop? ja, zeker. Ik ben in een journalistieke rabbit hole te landen gekomen. Oh jee. Maar goed, het begon al met Emiel. En Emiel die een oproep. Ik geef even een zin. En op die dubbel LP willen we dus echt een nummer zetten. En die willen we eigenlijk opnemen met een compleet orkest. Met strikers en blazers en trommels en toeters en bellen. We weten alleen nog net welk orkest. Dus we hebben zeg maar een goed orkest waarmee we dat nummer opnemen kunnen. Nou ja, dus Emiel is op zoek naar een orkest. Ik heb mij een app, heeft al een orkest. Hij zei, nou, het Fries orkest, dat hier ik wil. Alleen nog, die ben toch weer oudjekken, want de tekst wie net gepast. Oh. Dus, wat voor tekst dan? Ja. Wat voor tekst, Janko? Ik citeer. Misschien gaat het om de passage. Een milfke met haar pruun op de rin. Milfke maar de pruim op erin. Dus Wat slecht. ik zou dat hesten nog wel kreeg verwidden, oors. Ja. Voel Emiel, ik wil. Ja. Maar toch... Denk ik dit orkest net maar akkoord. Stukje dichtelijke vrijheid. Nee, Ja. dus ik heb toch even met het Fries orkest contact opgenomen hoe dit nou precies zit. Zo keurig. En die zeiden, wij weten nergens van. Oh. Ik zei, nou ja... Ik ken het dus. ja, dus ik zei van want ik hier die mevrouw online, dat is de bazin, Mechtelt van der Loo. Nou, dat komt in een bepaalde sociale klasse. Maar die wie wel helemaal dol enthousiast over de hoenekop. Want die zei, dat is het Fries orkest. Dus die toch gewoon normaal violisten en weet ik wat zou je toch. Maar die zei wel, ik wil een beetje verbreden en grotere doelgroep. Dus ik zei, Nou, met de held van het gewone volk, Emiel. ja, precies. Dus door Tings staat Trotdien werk eigenlijk het Fries orkest en de hoenekop toch nog Bij elkaar komen. kan binnen. Ondanks de milf en Wat de een pruim. verbiener, hè? Dat hoop ik wel. Ik heb van beide kanten de contactgegevens, jong. En ik heb reclame maken voor een hoenekop. En ik heb reclame maken voor het Fries orkest. En nou hoop ik dat het wat wordt. Dan nog een Ongekend. En met optreden krijgen wij dan kaartjes als... Want dankzij Nijsmakers is het bij elkaar. Zou je weer in de showbiz-rubriek Het natuurlijk. En zie je ze nog een koor? Dan is ze mij belly. oh ja, daar heeft ik naar trein helemaal. Hè? Ja. Die height en... En een hienstekop. Ja. Ja. En het, trouwens het koor, het orkest wat oudjakken wie. En om nog even dat verhaaltje rond te maken, dat wie om het Fries jeugdorkest. Oh. Die zou je. Die vonden de tekst net gepast, maar het Fries orkest, die ben dus momenteel in onderhandeling met Hoenekop. Oh, dus Fries orkest die helemaal net moeilijk hoe de mail van de pruim. Nee. En ze dan per ongeluk de verkeerde bellen? Eigenlijk? Ja, op onraad van Emiel ben ik de verkeerde. Dus dat is... En die heeft nou toch bij elkaar gebracht. Ja. Dat is Wat toch schitterend. goed dit. Ja, uiteindelijk Nou, komt het alweer goed. Ja. Ja, Ik bestond een soort Tinderwest van... Ja. ja, absoluut. We beginnen terug met Danny Panadero. Handjes. Danny Panadero die stiet het weekend op Paaspop. Met zo'n bandleden zelfs. Hij had een hele band, dus het gaat mega goed met Danny. Maar goed, ik dacht over hem even een lietse deep dive. Het is ook wel interessant om dus te weten, hoe gaat het nou achter de schermen, maar de hits. Diepduik Danny. Ja, dus hij is natuurlijk, zijn eerste hit wie natuurlijk Danny's Autopaleis. Ik geef hem even een lusting. Dus kom naar Danny's Autopaleis. Auto voor een mooie prijs. Ja, en ik zei je, hoe is dat nou eigenlijk gewoon maar die hit? Alleen nog, hij had dus een keer dat vers gemaakt voor iemand voor daadwerkelijk autobedrijf. En nou ja, prima, whatever, het liet klusje. En toen wie die 5-6 jaar later, wie die eerst bij een optreden. En dan zeiden ze, hey, toch, zit er nog de gapje trouwens ondertussen, terwijl ik dit deze diep Ja, dive. ik heb een hele lange wandeling die in op skiel gedaan. Ik ben nog niet zo erg. Oh, wat een leven aan stoel, ja. Maar goed, oké. Ik zit wel op het jobbersdoel. Nou, dit is motiverend. Danny Panadero, kom maar. Maar goed,
dus 4 uur later weer hij een keer bij op. Dat wordt echt een slecht verhaal. Maar goed. En, Dat is het zelf ook erop. ja, maar ja, en toen zeiden ze, je moet Danny de Autopaleis doen. Maar toen zou toe, dat heb ik ooit een keer, maar dat autobedrijf hier dat op YouTube zetten. En 4 uur later is dat een keer viral gegaan. En toen helemaal per ongeluk. Dus dat weer een volledig per ongelukken hit. Zeg je. Fantastisch. Zij is dat ook gegaan. Mooi. Baila de gasolina. Ja, dit is mijn favoriet. Maar dit had hij skreun. Nee. Echt wel. Nee, dat is een gerucht. Ik spruts namelijk, dat wil ik nog via het vertellen, maar ik spruts met Danny Panadero les bij de clipopnames van Beeldstar. Maar ik zei, daar is dat nummers kunnen. Hij zei helemaal net. Dat is een gerucht wat ik van heel veel mensen niet heb. Oh. Maar dat nummer is helemaal net van hem. Hij zit vol in de clip. Hij zit wel in de clip. En daar komt de gerucht bij. En ik een beetje zijn achtergrondverhaal. Oh nee, ik moet iets oors nog vertellen. Oors klopt het qua volgorde van fragmenten net. Maar goed, het is namelijk een nummer. Wat ooit een Spaans nummer weer. En toen had de band zonder bananen het dat covered. Geven we nou naar luisteren. Komt-ie. Band zonder banaan hitte. Ja. En ik het band. Band zonder banaan en die maakt het stukken muziek. Ja, net alleen nog maar stukken. Maar die zit heel veel op Dorpsfeest in Friesland. Nog steeds wel volgens mij. Dit is Sexy in Rood, dit fragment. Serieus. Oh. En het origineel komt uit ergens uit die in zondag in. Dan worden Spanjaard het dien. Nou goed, en dus hoe komen we nou weer bij Danny terecht? Dennis, deze de carnaval uit, die hier zei van Danny, was er alsjeblieft in uw clip. En toen zei Danny van, ja, tuurlijk. Hè, tuurlijk, want dat is Danny Panadero. Die vindt het al je prima. Feestje. Precies, maar die heeft geen zin om dan 3 uur rijden, want hij bent ergens in Friesland naar Limburg daar. Dus die zei, dus wat had hij die? Die had het gewoon die voor een greenscreen. We gaan straks het fragment even zien. Gewoon thuis. Hij zei, want hij moest dan een paar happen nemen met een frikandel. Hij zei, dan ben ik mijn braaksman geweest. Ik achter frikandel aan hellen. Oh, Ben ik thuis voor de greenscreen zitten gong. En dus just het heus net. Nou, we zullen even dat fragment. Panadero, croqueta, birros, klauwels, frikandello. Dit vind ik een mooie ontdekking. Ja. Respect. Wat een journalistiek, hè? Oh, ja, dat is wel mooi om te weten. Vraag toen van de meesten. Janko krijgt 3 uur voor het programma. Maar hier had hij 18 uur mee bezig geweest. Ik ben juist de hele dag bij deze 2 journalistieke verhalen. Waarbij hij dus zit een grapje het Warnwest. U zijn nog de tune. Ja, dat tune weer helemaal met je. En er zit vorige keer ook hele mooie bumpers tussen terug. Dat haast nou wel. Maar die pengelingeling. Maar we doen nog één Is keer. het goed? We doen nog één keer, man, we nog één keer de Hoenekap bumper. Maar omdat ik de hele midje ben ik hier mee bezig geweest. Echt weer. Krijgt u yield voor elke keer dat de broek rust. Hoenekap, nice van de hoenekap. Hoenekap, nice van de hoenekap. Hoenekap, nice van de hoenekap. Ja, maar had ik je niet meer eerder gegeven, niet om echt een goed te jaren. Zit een achtergrondkoor bij. Meerstemmig. Ik wel. Ja, ik heb 4 keer iets zong. Dat is wel. En dan verschillende. ja, precies. Ja, Hoenekap. Nou, verschillende. Ja, Het is juist dat ik helemaal zitten, hè? ja. Tweede geleden heb ik maar een cassettebandje bij. Ja, wat Hoenekop brengt hun muziek uit op een cassettebandje. Klopt. Dat zit er nog in. De line-up is bekend maken van het Bevrijdingsfestival van dit hier. We hier natuurlijk in de week al over de Koningsdag. In Dokkum, dat is ook bekend. La Fuente komt er onder oren. Zou ik me... Nee. Ratata. Ratata. Kun je dat net dat noemen? Nee. Ja, ik weet dus net weer hoe de Duits precies. Nee, dat is volgens mij. Kijk naar de oren toch? Maar dat is heb je de rititi. Maar ik denk al dat we weer uithalen. Toch het was ratata. Het zit dichterbij wat zei die, dus dan was solo's. Dat is lekker toch? Ja, vet nummer. Zullen we dat? Was je fjouwer? En de ratata? Ja. Dat was toch al met die dochter? Ja, maar Met je 4 van Oh, die net maar dan. Of mijn dochter. Nee, dat was met je fjouwer in de hoes. Ja. Of je dochter sluiten. Nee.
Komt-ie? Maar dan was er wat hoe Oh, Sissy zit aankomen. hij vlak voor die woep uit. Echt woep. Nou, wat me eigenlijk heel erg opvoelt, is dat Koningsdag altijd heel koud is en 4 mei altijd heel warm. Dus toen dacht ik van, ja, nee. Wat? Ja, Een drinksbom meer. Koningsdag is altijd vet koud. Ja. Ja, vaak dat is wel. wel zo. 4 mei, dat is op de bier Vanaf. te zwitten in de presentatie maar een hele liter. Ja. Dat Dus mij ik weer tjinwerig. Dus ik dacht, hoe kan dat eigenlijk? Waar Ja. staat het op? Dus even Tjitske bellen, de welvrouw. Wat komt het dan? Ah, ja. Wat ja. had je? Tjits die zei ten eerste... Wat zit ze? Dat klopt. Gedeeltelijk, maar goed. Het klopt, nee, maar het klopt inderdaad. En de verklaring is, zoals zij, waarschijnlijk dat in een lente dan heb je... Het is natuurlijk een lente, het wordt langzamer warmer, maar we zitten nou tussen de winter en de zomer. Dat is eigenlijk het concept van lente. Maar Die Tjitske vernedig. ja, maar in Zuid-Europa, daar warmt het een beetje op. Ja. Dus maar in het noorden, ja, daar is het nog heel koud, snap je? Dus als de wind uit het noorden komt, dan is het koud. Maar op het moment dat er opeens de wind uit het zuiden komt, op 4 mei, ja, dan wordt het ook opeens heel warm. Maar het is toch net zo dat de wind terug heeft. Oké, de koning is nou west. Ik heb jouw dagen. Nee. Jongens, draaien! Draaien! Het Dat kent toch net? Het idee is, het luidt dus heel dicht bij elkaar hoor, in deze periode. Van alles gebeuren. Ja, precies. Plus, maar het kan wel meer ruinen. En dan ik ben klaar met dit boeiende verhaal. Het kan wel meer ruinen op 4 mei. Historisch, jong, maar dat komt omdat de lucht dus iets warmer is. En kan dus iets meer vocht bij elkaar hebben. Zo. En maar Het is een Rowan beetje de- Veldman nog ergens Het is een optreden? beetje de 6-7 van de internationale... Het kind beide. Ja, het kan beide. Hey, Ja. Rowan Veldman? Rowan Veldman hebben het vorige week gewoon. Nee, ik heb deze week net meer contact met Rowan Veldman. Ik zit nou even op mijn nek in de oren showbusiness. Ja. En in Snap ik. Tjitske. Oké jongens, dit weer weer Nijsmakers. Oh nee, ik kan nog tijd voor mijn uitlaatklep natuurlijk. Want ik hier weer ergens en pam! Huh, die is er net. De uitlaatklep van Roelof. Nee, om eerlijk te zijn heb ik deze week geen ergernis, maar een tip. Oh, En ik nou ben heel loopt van alles door elkaar. Ik ben Ga boksen. heel Ga benieuwd. boksen, dat Ik ben heel benieuwd hoe je hem hier vooral als man op reageert. Geen. Oh, ik ga ervoor zitten. Geen, ik als man, een paar keer per jaar naar de schoonheidsspecialist. Wat verstond onder schoonheidsspecialist? Nou, ik ging dus altijd naar June City Live Wellness. Ik weet niet zeker of die naam allemaal goed is, maar in de Oosterstraat. Is dat binnen of boeten, maar niet bij Binnen, het? is binnen, super relaxed. Met 2 lint denk ik of zo, zei hier Lisette, mijn vrouw, me onmeldt er. Je gaat er maar gewoon naartoe. Ik zei, jongen, nee, heb geen geduld voor, heb geen zin in. Waar moet ik bij de schoonheidsspecialist? Oh, dit is serieus. Dit is serieus. Ja. Wat voor behandeling dat is het? Ja, nou, gisteren Ja, dat is listen een mooie daar, conflict, hoor. en Allemaal facials? daar heb ik een hele hoge interpretatie bij. Ja, maar dat is... Geef je er maar die verhaal erop. Nou ja, wat ze dus dan doggen is die gezichtbehandeling inderdaad. Dus wat pukkeltjes, metertjes. Een facial. Een facial inderdaad. En die hele, dat is gewoon oké voor. De soort in hoed er gewoon frisser vanuit. Nog frisser. Ja, en dat is bij mij echt opknapt. Ja. Maar het is vooral heel erg relaxed. Daarna krijg je een beetje gezichtmassage. Een beetje bij die nek en zo. En dan maakt het ontspannen. En weet ik veel, allemaal, er komen 50 verschillende oliën op. Salfjes en crèmpjes. Krijg even naar je maatverband. Nee, maar het is echt super relaxed. En ik hier dus net dacht dat ik het zat chill voor in de vloer. Dat ik de 2-3 keer per keer met en dat is gewoon een uurtje. Is gewoon lekker. Nou, die vraag. Nou, bij mij stoppen ze bij mijn hiergrens. Maar hoe gaat dat bij die? Is ze dan helemaal trots? Ja, helemaal tron naar achteren. Maar Horen wat? ze bij daar alles in, omdat ze ook geen Nee. hier heeft? Nee, dat net. Nee. Maar ik weet net wat ze dan, hoe dat precies gaat. Want ze doet dan, doe ik gisteren dus ik wel snel Ja. dan. En krijg je dan een gezichtsmassage of hoe Ja, het dat kent ze. Ja, en dan dat ze op een gegeven moment... Maar, Want hier zitten allemaal Sa. zenuwen, die zorgen voor stress relief. Zo dat ze dat. Ja, en dat is lekker. Dat denk ik zo. Nou, dat ik dit lekker En vind. hierachter zitten 2 bultjes, die zitten vers aan die bedenkend brein. En aan bedenkend is, brein. Nou, dat had ik net. Dat had ze dan wat mij Oh, net dat is niet. echt Denkend brein. fantastisch. Ja, door heeft geen brein, dus dan...
Ik heb er geen bultjes op Bedenkend brein. Kan iemand daar even een piepoer in zetten? Want het is natuurlijk niet een woord, een bedenkend brein, maar toch, hè? Zoek het vooral rijke steeds. Oh jongens, Nee, je maar moet het dit is echt even een keertje doen. Ik go wel voor mijn voeten trouwens. Toch Voor best mijn wel- voeten go ik wel. Dus ik doe het. Gadverdamme. Maar rit 14 kilometer. Ja. Je moet goed verzorgd worden. Maar ik kan met zo'n bak met goud vissen. Dat staat Nee, er dat niet. niet. Nee, die knappelen we dan nog. Nee, dat Die klaar. Dat is dat echt niet. belachelijk. Ja. Door je huidcellen helemaal gewoon afzuigen. ouderwetse dit- pedicure. Maar had je het even als doel voor, Maar dat stuk mijn nagellak erop dan? Of Nee, dat, dat niet. voor dit hier nog? Dat niet. Dat niet. Wat is dat? Vertel dat ik alsof er wat mis mee is. Dat Het is wel mooi dat Roelof iept hem, ik iept hem niet mij. En Doos zit hier als een soort ouderwetse man. Alles aan alles een beetje meer, maar een beetje flauwe grapjes. Ook best van een manosfeer. ja, eerlijk. Oké.